25 jaar geleden deden wij alles en dat ging van het contacteren van de groepen tot het opruimen van het terrein eigenlijk naderhand. En het inrichten van de kleedkamers tot het bakken van de hamburgers eigenlijk bij wijze van spreken. Terwijl dat we nu meer coördineren en mensen helpen om bepaalde taken tot een goed einde te brengen. Ik denk dat we eigenlijk met Pukkelpop bezig zijn vanaf januari tot november. En dat wij eigenlijk alleen in december een rustige maand hebben. En daar genieten wij dan ook altijd van een kleine vakantie. Maar voor de rest zijn we heel het jaar door ermee bezig. In het begin wat minder intensief als tijdens de zomermaanden natuurlijk. Maar eigenlijk is het een serieuze fulltime job, ja. Dus we deden dat in het begin zo tussen de soep en de patatjes in, zal ik zeggen. En dat is eigenlijk zo meer een uit de hand gelopen fuif en naderhand wat optredens met groepen. En je probeert dat zo goed mogelijk te doen, maar dan ja, begint dat te groeien en dan moet je meegroeien. En je probeert dat altijd weer zo goed mogelijk tot een einde te brengen. En ja, dat komt gewoon, dat overkomt u en je moet mee. Wat ik vooral fijn vind is dat ik trots ben op wat de jongeren allemaal bereikt hebben bij ons. Omdat we werken met jongeren uit een jeugdvereniging. En het is niet simpel om dan zo een groot professioneel festival op te zetten. En in het begin heeft dat veel bloed, zweet en tranen gekost, zal ik zeggen. Maar die jongeren, je ziet die ieder jaar groeien en ieder jaar meer verantwoordelijke taken opnemen. En ook later ziet je dat ze dat in hun beroepsleven, die dingen die ze hier geleerd hebben, dat ze dat ook daadwerkelijk kunnen gebruiken. En dat dat hun verder brengt als wat ze normaal zouden hebben kunnen bereiken. En dat vind ik heel, heel fijn. Daar ben ik heel trots op. Op hetgeen wat de jonggasten hier allemaal presteren gedurende al die jaren. Ja, dat gaat moeilijk zijn, denk ik. Misschien wel op een andere manier meewerken aan Pukkelpop. Meer ja, een raadgevende functie naar de jongere generatie toe. Niet meer alles zelf hoeven doen, maar zo echt helemaal eruit weggaan zou ik niet kunnen, denk ik. Ik denk dat ik dat ga blijven doen tot ik 80 of 90 ben, ik weet het niet.